Zo, vanaf deze prachtige plek op het eiland Tenerife, op een vulkaan, krater van een vulkaan, of nou eigenlijk een soort bijkrater van een vulkaan, als je dat kan zien, wil ik graag een les met je delen die ik net heb geleerd. Want heel eerlijk, dat moeiteloos succesvol wat ik altijd propagandeer, wat een onzin zegt, het werkt gewoon niet. Want ik was net naar boven aan het klimmen, ik was weer op zoek naar een cache, kijk, zo'n schat die ik aan het zoeken ben. Ja, niet omdat ik die schatten zo heel erg belangrijk vind, maar omdat die op mij op prachtige plekken brengen, zoals hier. En, nou, ik kan hier wel klappen, het was keihard werk. Ik weet niet, misschien zie je het zweet nog op me staan. Maar het was niet moeiteloos. Wel succesvol, maar echt niet moeiteloos. Toen dacht ik, ja, wat zit ik nou te verkondigen? Moeiteloos succesvol. Het is gewoon hard werken af en toe. En dat is eigenlijk in het ondernemerschap ook wel zo. Af en toe moet je gewoon een tandje erbij zetten. Moet je gewoon wat langer doorwerken. Maak je meer dan 40 uur in de week. Soms zit het even tegen. Dan heb je een jaartje wat minder omzet. En ja, is het dan moeiteloos? Nee. Nee, soms moet je gewoon hard werken en staat het zweet op je voorhoofd, letterlijk of figuurlijk. Dus ja, mijn tip is dan ook, realiseer je dat het leven niet altijd moeiteloos is en ondernemen ook niet. Maar ik ben natuurlijk niet helemaal van mijn geloof gevallen. Want het moeiteloze zit hem erin, dat als je dat omarmt, zeg maar, of als je accepteert dat het af en toe wat zwaar is. En sterker nog, ik had juist de behoefte om een beetje lichaamsbeweging. Ik zag het vet een beetje wat op mijn buik groeien. Nadat ik zo'n lekkere paar weken hier op Tenerife heb gezeten. Dus ik dacht, ik wil weer eens gaan. Ik ging bijna hardlopen, zeg maar. Totdat die weg zo steil omhoog ging. Dat ik dacht, nou, hardlopen is echt niet nodig. Ik krijg mijn lichaamsbeweging wel. Dus uiteindelijk realiseerde ik me dat ik wilde deze inspanning ook. En ik wilde eigenlijk ook vermoeid raken. Dus misschien is dat nog wel de belangrijkste tip. Is kijk eens met als het moeite kost. Dat kan enerzijds zijn omdat je gewoon de verkeerde weg aan het kiezen bent. Dus dat je een andere weg moet kiezen. Maar het kan ook zijn dat je zegt, hey, maar dit is eigenlijk wel lekker. Ik vind het wel lekker om even hard door te werken. Ik vind het wel lekker om eventjes het zweet op mijn voorhoofd te hebben. En zeker weten, zeker als je in je achterhoofd houdt, wat het doel uiteindelijk is. Dus ik wilde hier die cache vinden. Ik wilde die schat zoeken. En ik wilde bovenop die vulkaankrater staan. Nou, dus, en dat heb ik ook bereikt. Ja, en dat kost dan even moeite. Dus het is ook goed om te realiseren van waartoe je die moeite doet. Ik zeg het toch wel, want dat moeiteloze, dat zeg ik expres, omdat de hele wereld zit al vol met moeilijk doen en hard werken. Dus ik zou je echt willen aanraden om daar wel goed naar te kijken van is het echt moeite omdat je ervan geniet? Of is het moeite omdat het eigenlijk niet de goede weg is? Maar goed, dus moeiteloos succesvol is niet altijd achteroverleunen en lekker niks doen. Moeiteloos succesvol is om soms ook heerlijk hard werken en daarvan genieten. En zeker als je je doel bereikt hebt.